De harde kern van de supporters van sportclub Heerenveen tolereert niet langer dat de club nog verder kapot wordt gemaakt door weerzinwekkende kankerhonden binnen de diverse bestuurslagen van de organisatie. Bestuurders die een open brief van de knokploeg ontvangen, mogen erop rekenen dat de remleidingen van hun auto worden doorgezaagd. Bestuurders die menen dat ze deze eisen van de supporters naast zich neer kunnen leggen, krijgen te maken met de genadeloze strafmaatregelen van de harde kern. Die brief is bezwaardig op het postbusadres van het stichtingsbestuur. Het is net de eerste keer dat de knokploeg van een jarenlid. In augustus kreeg interim-directeur Gaston Sporre ook al zo'n soort brief. De politie zal de zaak verder onderzoeken. U begrijpt dat ik daar niet al te veel inhoudelijk op inga. Maar laat ik het zo zeggen dat in ieder geval de inhoud van deze brief voor ons voldoende is en voldoende aanleiding geeft om daar toch een onderzoek op te zetten. Het stichtingsbestuur van Heerenveen wil op het staat geen commentaar aan.